die man bekommt weer zodra en hulle gevat is misschien te mekaar. Ze gaan maken, die man kunnen we maken. Die man mensen van de kamp komen. Hier zijn mensen van de kamp. Wat die vier ben gaan ze dat kop. Die man kunnen we maken. Die man brengt een auto aan. Je kan geen zaak van intimidatie maken. Hij brengt een auto aan. Maar ze kan het niet van intimidatie zaak maken. Dat is een man. Ja, maar met ik kan met vrouw kan hier. Dat is een opleiding. Oude Marcella, als je dat